Liewe Westra komt 8 seconden te kwart voor eindwinning Parijs-Nice. Shorttrekkers pakken zilver op WK in Shanghai. En het degradatieduel tussen Harkemasse Boys en Lisse. Het is maandag 12 maart. Dit is de sport in Boppenslag. Goejoen, jongen, de alneemde onderwerpen in dit programma. Ik nog omtinken voor de finale Vrootbeker in Berlijn. Volleybal, snits, Tjin Peelpoes en collega Simone Skeffer die mooi onder survival in Koostertille. En dat wie nog maar de eerste hindernis. Dat alleer Azen nou eerst omtinken voor het fietsen. Liewe Westra had zijn namen definitief vestigen in de hutfietsvroot. In de koers naar de zinnen Parijs-Nice die hij een gooi naar de eindoverwinning. Westra kwam uiteindelijk 8 tellen te kwart op winnaar Bradley Wiggins. Maar de man uit Tienje liet Shen in topvorm te wezen. De telefoon van Liewe Westra stiet deze dagen reed gloeiend. Daardoor komt stadig onder het besef van zijn prestaties in Parijs-Nice. Ja, dankjewel. Ja, geweldig hè. Ja. Benamend zijn oerwinning in de 5e etappe, maar finish bergop, spreekt daar de verbeelding. Het vernuivert Westra zelfs zeker dat hij man als Wiggins en Valverde de van aanrieden kan. Ja, natuurlijk op die klim die ik won, dat koek vorige keer nog net. Dus dat was wel een verrassing natuurlijk. Maar dat zei ik, had er hard van werken deze winter. Ben wat afvallen en Prottenberg optraind. En ja, nou kwam het er gewoon al uit. En ja, het was gewoon echt heel mooi. Ik kan nou gewoon oer en ik kon gewoon volgen. En ik kon gewoon meer dan volgen. Dus ja, ik was gewoon echt heel goed deze week. Het komt uiteindelijk aan op de afsluitende en dus beslissende tijdrit. Daarin maakt Westra 6 tellen goed matchen op Bradley Wiggins. En jelwijs is hij 2 tellen vlugger als Wiggins en lijkt het de goede kant op te gaan. Ja, ik kreeg wel te jaren dat ik dwars kon fjallaaien op hem. Dus dat ik er nog 4 uur ham moest of zo. Dus toen wist ik al dat het wel echt moeilijk ging worden. Want de laatste 3 kilometer vlakte we een beetje aan. En dat wie toch wel in zijn vierdeel. En ik hier me toch in het begin toch wel echt opblazen ook aan het zeggen. Maar ik reed er wel echt zin in de limiet aan. Dus ik wist toen wel dat het wel heel lastig zou worden. En dat blijkt extra te wijzen, want Wiggins is sterker oer het laatste eind, wint de tijdrit en daarmee ook Parijs-Nice. Westra wordt tweede, daar baalt er even van, maar een dag later is hij toch tevreden. Vaak is het was de tweede dan best een verliezer, maar voor mij is dit gewoon een overwinning natuurlijk. Ja. Had je het idee dat die namen nou definitief vestigen als die in de hutfietsraad? Deze die telt gewoon. Ik heb op zich hele mooie wedstrijden gewonnen natuurlijk, maar of lietst er gewoon echt wel pro-wedstrijden, een proloogje in België en ik ben de 8e van de wereld met tier erin. Ik ben al die hele mooie uitslagen, maar ja, deze een rit in Parijs-Nice en tweede in klassement, dat is natuurlijk wel even wat anders. Dus ik denk wel dat ik er nou wel echt goed bij ja. Westra valt net alleen op de fiets op. Hij haalt ook de wereld draait door, maar een prachtig interview in het Fries-Engels voor een dadelijks nationale winning. Last days I feel my super and today was the same and it's unbelievable. I work hard hiervoor and it is a big day in my life. Het belangrijkste is dat ik eerst het fiets en daar ga ik zo'n hier routine om dit te helpen en dat Engels dat komt nog wel eens en het fietsen dat is belangrijker dan het Engels praten. Zij is het maar correct. En waar weet komen er nog volle meer interviews in het Engels, want Westra had de focus alweer op de rest van het seizoen. Parijs-Nice, dat weer de eerste doel en dat is gewoon echt slagen. En nu is er voorbereiden op de pannen, die komt er weer over natuurlijk. Daar wil ik echt eens een keer een hele goede uitslag rijden. En natuurlijk de Olympische Spelen komen er aan, de Tour, WK. Dus er komt nog heel wat aan. Zo is dat. De Nederlandse shorttrack Molia hebben op het WK in China zilver hellen op de relay. De 5 kilometer aflossing waar uiteindelijk won troch de regerend wereldkampioen Canada. Zuid-Korea waard tredde. Individueel wie Shenky Knecht van Bantegeer, maar het 6e plak de beste Nederlander. Op het WK in Shanghai wie is Shenky Knecht de beste Nederlander. Hij ziet in 3 van de 4 finales en eindigt uiteindelijk op een krees 6e plak.
Nou, ja, ik ben heel erg tevreden over hoe het individuele programma gong is. En ja, ik denk dat dit wel het hoogste haalbare weer. Hey, maar kom op, jij moet toch ook eens een keer bij de eerste 3 kunnen eindigen? Ja, dat is voor latere jaren. Niels Kersthal ziet mij een 12e plak echt bij de eerste section. En daarmee verdient ze een extra ticket voor het WK Takamir in Budapest. De aanlossingsploeg jet zoen dit hier echt bij de wereldtop. Regerend wereldkampioen Canada leidt hier op kop. Daarachter Zuid-Korea en dan met Shinky Knecht Nederland. En het wordt een fotofinish die beslist wordt voor Canada. 500ste voor Shinky Knecht. En die op zijn beurt werd 3000ste voor Zuid-Korea blijft. Een prachtige zilveren medaille. Dat is echt super. Ja, we zitten er mooi dichtbij. En jammer dat het kreeg in goud weer, want we waren wat dichtbij. Maar ja, zilver ben ik super tevreden mooi. Het scheelt maar 500ste. Die teleurstelling overheerst niet? Nee, zeker niet. Want ja, het weer op finish en ik finishte die Koreaan eruit. En die ging ik vol voor de finish, dus ja. Nee, daar baal ik echt niet van. Zo. Ik denk dat dit het maximaal haalbare weer wordt. Het weer 22 keer alleen dat Nederland voor het laatst op een WK-podium staan hier. Doe maar de Joerdijstige boenscoach Jeroen Otter dit goud won. En meer reed er dan. Het oude weekend wie het finale weekend van de Vroadbeker in Berlijn. En daar waren de laatste tickets verdeeld voor het WK-afstand uit 2 weken op het Jereveen. Sven Kramer ried in Berlijn zijn beste 5 kilometer van dit seizoen. Zijn tijd 6:14:69. En daarmee verdient hij een startbewijs op het WK-afstand. Jorrit Bergsma en Bob de Vries rieden op het WK-afstand alleen nog de 10 kilometer. Maar het Leenstra had hij kwalificeren voor zowel de 1000 meter als de 1500 meter. Thijsje Oenema van de Jouwer ried de 400 meter en Margot Boer van Gwijngeriep ried de beide sprintafstanden. René Stellingwerf, hier in het oranje, mijn noemer Son, is op het EK e-Speedway in Assen op een krees zonder plak eindigen. De Smeremer hopen Faro op een plak bij de beste 10. Oren Friesen dient minder. Gerrit Kukken van Belsum en Simon Reitsma uit de Westhoek kwamen net terug de varrondes. De kwartballers van LDODK hadden kruisfinales hellen om promotie naar de Kwartbal League. In de kruisfinales treffen ze nou Tempo uit Alphen aan de Rijn. Bij winst uit 2 duels volgt dan de finale in Papendrecht. En trainer Gerald Aukes maakt van het weekend bekend dat hij naar 6 hier ophoort bij LDODK. Hoe de ploeg van Harkema's de Boys de takom seizoen uitkomt te zien, dat krijgt hield meer farm. Maar het wordt voor eerst nog een hele tour voor het trainersduo Bert Hollander en Robert Hedder om Harkema's de Boys Savisa in de topklasse te behouden. Dit weekend moesten ze het opnemen met Lisse en die wedstrijd krijgt het predicaat van degradatieduel mooi. Lisse zit namelijk 1 plak hoger als Harkema's de Boys, al is het verschil in punten intussen oproen naar 8. Bij winst van de Boys op Lisse komt Lisse ek in de gevarenzone te lonen. Voor het eerst, zo'n weekend, is elke fit bij Harkema's de Boys. Alleen nog onvoller Marcel Pannenkoek is nog blessure. Maar verder kan het technisch duo Bert Hollander en Robert Hedder niet aanzetten maar de sterkst mogelijke opstelling. Dit is Harakiet Roel van der Meulen. Hij speelt in Lisse zijn 150ste wedstrijd voor de Harkema's de Boys. Bergsma. Nee, Bakuna. En dit is dan de eerste mogelijkheid voor de thuisploeg. Binnen de minuut Johnson Bakuna in de winterstop. Oerkaam van Dio Grange. Denneboom. Sterk van Romano Denneboom en het schot. Maar de redding is van doelman Mark de Vries. Maar op een mogelijkheid voor de thuisploeg. Supusepa. Van Heulen. Levert Samarin. Slager. Denneboom, Schokker, Denneboom, ja, nou op snelheid, Romano Denneboom is rapper als klare. En dan de redding van de Vries. Riante mogelijkheid doch voor Romano Denneboom herstelt van zijn hamstringblessure. Het is de vraag hoe lang houdt hij het vol, maar dit is hier 3 matten. Joey Klare. Werkman. Zoontjes dan naar Vermeulen. En dit is de eerste mogelijkheid voor de beziekers uit Lisse. Rick Vermeulen. Vermeulen. Verliest het duel van Arjen Bergsma. En dan Jin Bergsma de hut in. Op Mo Messaoud. Ik denk dat Bergsma net klaar is mooi uit hij er ook komt met een gele kaart.
Krijgt waarom van een schorsing, Arjen Bergsma. En nou op een ijskorst. Hij is er net bij, morgen in de bekerwedstrijd tegen Drachtster Boys. Blootsteen nog de vrije trap van Fokkema. Op de Lotte. Staat dicht bij een doelpunt, haalt Lisse nog net west. Wie trouwens de inzet van Jordi van Wijk. Haast dus een eigen doelpunt van Harkemasse Boys. Heerlijke actie van Oebeles Kokker, de redding en dan Bakuna. Johnson Bakuna. Met de mogelijkheid in de tweede helft van Harkemasse Boys om zijn ploeg op vastsprong te zetten. Hagari. Nog altijd Hagari en dan de lichte oertreding van Erdem Jeni, de invaller. En hij wordt bestraft met een gele kaart. Zwier bestraft. Ek krijgt weer waarom van een schorsing Erdem Jeni. We noteren de 24e minuut. Wat steenbloot is dus die vrije trap van 1,20 meter en een prachtig doelpunt van Lisse van Mo Messaoud. Mooie krul voorbij doelman Jacob de Vries. En zo komt Lisse op een 0-1 vastsprong. Schokker. En daar Johnson Bakuna. 4 minuten. Na de openingstreffer van Lisse zit de 1-1 alweer op het scorebord van Johnson Bakuna. Wat een belangrijk moment. Komt bij invaller Weijers uit de reg. En liet dan de doelman Mark de Vries kansloos. Het is de 1-1. 4 in de blessuretijd. Is dit Oebeles Kokker. Krijgen we nog een vrije trap van Gidjer Oede Knibbel bij Supu Sepa. Kin Harkemasse Boys de 3 punten nog pakken. Tjin Lisse, vrije trap, Kokker, eerste peel en de redding is van de Vries. Nee, de wedstrijd eindigt in 1-1. En zo horen beide ploegen een puntoer aan deze wedstrijd. Na Aurin wie er bij Harkemasse Boys een lichte teleurstelling. Bij Harren wie toch echt het gevoel dat er vooral sjoen de eerste helte meer in zit niet. Ik denk dat we in de eerste helft hebben laten liggen. We hebben echt hele goede kansen gehad. En voetballend kwamen ze in de tweede helft heel goed uit. En dan zie je dat wij het heel lastig krijgen. Maar het is toch knap als er 1-0 achterkomt en dan gelijk de groep alles erachteraan en toch nog even de gelijkmaker kunnen maken. Ja, eerlijk gezegd had ik dat niet verwacht. Toen de 0-1 viel dacht ik van nou, dit is hem, dacht ik eigenlijk. Ja, en daarvoor moet de groep denk ik een hele groot compliment krijgen. Normaal gesproken gaan de kopjes hangen. En als je kijkt hoe de invallers die erin komen, keihard werken voor elkaar. Ze slepen elkaar er doorheen. Supporters staan erachter. En hebben we keihard nodig, dus het zag goed uit. Ja, en dan komt de 1-1 voor jou. Jij snoeihard in de kruising, hè? Wat een beauty. Nou, net niet. Nee, ik heb ook zo'n positie achter de speler en ik raak hem eigenlijk heel slecht. Maar hij gaat er heel zacht in. Die tellen ook. Zullen we naar de stand in de topklasse Spakenburg. Woon het oude weekend. Maar hij heeft 4-1 van de nummer 2 Rijnsburgse Boys. En daarom dat Spakenburg nou weer onder leiding gaat. Met 49 punten uit 23 wedstrijden. Rijnsburgse Boys volgt op 2 punten. Harkemasse Boys vinden wij waarom op het 12e plak. Het veilige 12e plak. Nummer 13, in dit geval Barendrecht. Maar er nog omspelen de nummers 14, 15 en 16 degraderen aan de eind van dit seizoen. En na je weken dan speelt Harkemasse Boys de uitwedstrijd tegen Noordwijk. De volleybalvrouwen van Snits staan in de play-offs om het nationaal kampioenschap. In een best of 3, maar dat is het opnemen tegen Peelpoes. Sneun waard de eerste confrontatie in Meijel verlen met 3-0. Juster wie de thuiswedstrijd in Snits en die wedstrijd moet absoluut woen worden om in elk geval nog een derde wedstrijd uit te dwingen. Opperste concentratie bij de vrouwen van Snits. Sneur waar die mijl mooi 3-0 verlen. En om in de race te blijven van de play-offs, zal er jong woen worden moeten. De eerste set, stand is 23-21 van de Snitsers. Die net terug loskomen kunnen van Peelpoes. Monique Focus, mooi de onval en die valt precies op de lijn. Dat betekent 24-21. Dan de onval van Peelpoes van efter de 3 meterlijn van Floor Berden. Wil die bal moeizaam stappen en komt ze in het plafond. Dat betekent dat de punten voor Peelpoes binnen. En als die het 24-22. Ongeval Roos van Wijnen. En dan gaat die bal via het blok uit. En dat betekent dat de eerste set binnen is mooi 24-22. Net al te volle publiek. En de meeste kwam ik nog uit het 4 mijlwaai. Hier de bal die het uitslaan wordt. Dat betekent dat het in de tweede set 23 nieuwtje is. En liet het net vrij makkelijk op 2-0 tot gaan. Maar Peelpoes helpt een protteballen bij waarom. Goed blokje van Michelle Bult en Marta Malta. Dat betekent 24 nieuwtje op een setpoint.
Een goede serve van Fenner Seinstra. En dan is het Ellen van Wijnen die de bal goed paast. En dan kan het aanmaken we er terug. Marta Malt op de mid 24 Jontje. 2-0 voor de Snitsers. En dan een hele lange rally. Dat die wil blikken dat Pilpoes heel iets beter in de wedstrijd kwam. En het moeilijk was voor de Snitsers om het aan te mooi zien. Mooi samenredding, maar dags. Pilpoes in ongeval, het blok. En dan kan Snits de ongeval overnemen. Monique focus op de rechterkant. Slaagt het net om het punt te scoren. En dan Roos van Wijnen van efter de 3 meter. Ek net. Fenner Seinstra kan die bal er min houden. Het is 14 om de punten. Op een ei het blok. En dan mooi een beetje mazzel. De bal weer naar de andere kant daar. Met ongeval van Pilpoes. Wat ik weer pareren wordt terug de Snitsers. En nog altijd is er geen punt. Fenner Seinstra. De setup. En ook kan de ongeval komen. Nee, wat makkelijk oer het net spelen door Roos van Wijnen. Ellen van Wijnen die te paast. En dan is het Fenner Seinstra. Maar weer net de definitieve klap. Hoe moeizaam is het om het punt te mooi te zien. Dan deze dan van Fenner Seinstra. Nee, echt deze bal wordt weer redden. En dan zal het net een keer definitief die ongeval aanmaken. Maar de Roos van Wijnen van efter de 3 meter. Echt net krachtig genoeg. En dan is er het gelukje voor de Snitse Ferrari. De bal wordt uitslaan. Wat een strijdlust bij die Snitse Ferrari. Er staan 21-22. Pilpoes mooi de middenongeval. En daar is de verdediging van Snits kansloos. 21-23. De serve van Pilpoes. En dan is die paas de 4 op het net en daar het misverstaan. Zo wordt het 21-24 en is het setpoint voor Pilpoes. Ellen van Wijnen, mooi de goede paas. Ongeval die net goed terugkomt van Marit Tromp. Nou wel een goede paas. Monique focus. En nog hield dit helpt Pilpoes die bal en weer waarom. Maar datzelfde geldt voor de Snitsers. Nog eens een keer naar de eerste kant en dan wordt die bal uitslaan terug. Monique focus 21-24. En dan staat het 2-1 in sets. En de vierde set smiedt een groter efterstaan op. En coach Peter Groenland besluit om de routine rechts te gaan voor de 5e set. De vierde gaat er alleen maar 20-24. En dan gaat deze bal in de 5e set uit. Het zit 14 jochen voor de Snitsers en is het matchpoint. Fenner Seinstra dan mooi de serve. Net al te lekkere paas. Maar dat is de ongeval van Pilpoes, het blok. Set-up en dan een tactische bal van Michelle Bult. En zij zorgen ervoor dat Snits wint met 3-2. Dat ze takken wieken de beslissende wedstrijdje Pilpoes spelen. De meiden zijn er gewoon klaar voor. Ze weten wat ze moeten doen. Het is gewoon focussen, concentreren. En dan gaan we volgende week proberen die pot te pakken. En dan nou sport van een hele orenwadder, de survival sport. In Kostertille is het enorm populair. Maar hoe dreig is dat nou eens? Wij als sportredactie tellen 1 vrouw. En dat is in principe genoeg. En wij stuurden haar heen om het uit te vinden. Zelfs meidwam, dat wie de opdracht. Onder licht protest togen Simone Skeffer erheen. Het is alweer de 11e keer dat hier in Koortstille de Survival Run organiseren wordt. En alle jaren doen er meer mensen om mij. En alle jaren doen wij ook verslag van die Survival Run. En alle jaren zeggen wij op een redactie, die mensen dogen net. Waar doet dat nou, zo'n Survival Run? Het is gekkenwerk, of net Janko? Het heeft met gekkenwerk niks van aan, Simone. En je komt hier al jaren. En het lijkt mij wel mooi dat wij hier te geren doen dagen even nog eens doen. Wat moet we nou als hier nog meer doen? Nou, ik ben warm. En we mogen een keer mooi even in het zetje staan. Wat loop je meer nou zo? Want het is toch pure gekkenwerk? Ja. Maar het staat misschien al. Hij is op terrein komen. Hij is terrein. We gaan gaan. Rondje om het veld heen. 3, 2, 1. Wat kan ik zijn natuurlijk? Dat kan ik. Juist. Ja! Oh, en nou? Ja. Meester? Ja. Nou. Kom maar. Ja! Nou. Ja! Niks aan anders. Oh,
Ik ga leerd. Je moet er eerst even goed naar zijn. En nou? Oh, en nou dan? Er overheen, gewoon erop liggen gaan nou. En dan? En dan uitrusten. Oh my god. En nou dan? Ja, dan moest er aan de andere kant af. Hey vriend. Nou, gewoon zitten hier, dat is leuk. Kijk die foto nou wel los, gewoon zitten hier. Ja? Ja, dan is dit houtje jongen uit. Dus dat is een licht stukje, samen klaar. Sneller, sneller, sneller! Kom op Simone, kom op! Dit is gewoon genieten! Gaat tempo! Tempo? Ah, klappen! Woe! Ik begin het heel veel meer gekkenwerk te vinden. Helemaal super! Let's go, girls. Gewoon aanlopen, zo lang mogelijk. Ik ga je als eerste. Ik wil dat we nou ongeveer op de helft zitten. Janko, of ben je nog haast op de helft? Ja, dat dacht ik wel. Oké, want zo. Jerms. Ja. Ja, volgende! Prima! Ik had het idee dat dit meer voor apen is, Femmen. Ja, shit, die kennen dat. Doe jij het beter? Ik jou niet verliezen. Het wordt hem net veel. Vind je het nog steeds mooi? Ik vind het geweldig. Genieten. Echt, het is leuk. Nee. Oh, alles doet me zeer. Ik ben goed kapot, dat kan ik je wel vertellen. Maar nog in in zijn boog zitten, maar weet ik nog, hè? I feel like a woman. Hoi, Simone Scheffer. Helemaal goed. Dan even proberen te staan. Hartstikke leuk. Ja. Ja, gaat ie. Nou, ja hoor, kijk eens. Simone Scheffer, ze hebben het voor elkaar gekregen. De Mel! Ook aan de finish gekomen. Janko! Heerlijk, jongens. Dit is nou genieten. Puur genieten. Nou, petje af, zou ik zeggen. Ons via de sport op deze manje tonsje. Dan ben wij er weer met het Boppenslagcafé. En dan te gast het beest Liewe Westra. Mooi zien mem en mooi zien persoonlijk trainer Ronald van Roeden. En mooi zien fietsmaat René Hoogimster. Dat al hier dus tonsje. Nou, dadelijks keer weer zien uit Frieske Nijs in Joert. Dag.